Prachtige winterloften of buienloften. En dat binnen dan de winterse buien. Die je toch nog wel een rol spelen. De zinnen weer eruit trog ik bij. En dat weer van de moon schippergeleid op plakken. Trog ijzel, trog sneeuw. En ik joe tot daar weer nog winterse buien. En als je dan zo'n bui indoeken in het verkeer. Kan gelijk geleid wezen. En heb ik nog min zicht. Wel, voor Joen, ja, ik denk eerst nog rein. Maar toch ik kom eens op wat sneeuw ertussen terug. En dan klaart het vannacht stadig gewoon op. En dan hebben we vannacht een temperatuur om het bij de 0 of min 1. Ja, die ondergroen blijft koud. Op eiland 2 of 3 graden in de plus. Maar het betekent wel dat het op een ei flink glad wordt. Dus mensen een waskoging. De wind die komt uit het noordwesten waai. Ja, die zal matig en vrij krachtig wezen. Misschien nog even wat sterker in het kustgebied. En dan moeten we we beginnen met droog waar. Later hebben we het ruimwetter. Misschien eerst ik nog wel even wat ijzel of wat sneeuw. En de temperaturen moeten we tussen de 4 graden in het zuidoosten. En zo'n of 8 graden op de eiland. En dan is het echt taaibaar. Dan wordt het taaibaar, want die temperatuur in op. En de wind uit het westen en het zuidwesten waai, die is matig en vrij krachtig of krachtig. En dan terug naar het vooruitzicht. Sneeuw nog een dag maar wat rein. Misschien ik wel wat zinnen. Temperaturen heeg aan 8 graden. Het lijkt het haast voor mij tijd. In de nacht geen frost meer. En dan komt de sneeuw erachterom met flink wat zinnen. Kunnen we erop uit. Droge dag. En in de nacht alweer min 2 graden. Hoe daar zitten we nog dik in de plus. Manje wordt het alweer meer winter. Maar 1 of 2 graden in de plus hoe daar. En in de nacht weer matig frost. Min 4, min 5 of min 6 graden. En zo komt de winter tak een beetje weer om. We met de moon, maar weer even in het waarsje.